Onder normale omstandigheden worden de hersenen beschermd door de bloedvaten. Die zorgen ervoor dat er voldoende voedingsstoffen naar de hersenen gaan, maar ook dat de ontstekingscellen worden tegengehouden. Echter, in patiënten met MS gaan ontstekingscellen de hersenen binnen, dringen over de wand van de bloedvaten heen en gaan de zenuwcellen beschadigen. En hier ziet u dat de uitlopers van de zenuwcellen beschadigd worden door de ontstekingscellen. Wat wij hier doen in het laboratorium is kijken of we deze processen kunnen namaken in een kweekbakje en ook of we manieren kunnen vinden om deze passage van die ontstekingscellen te stoppen en ook de zenuwcelschade te stoppen. Op die manier proberen we nieuwe behandelingen te ontwikkelen en te kijken of we op die manier MS zelf kunnen stoppen.